Een van de boeren die een boerte boppen de holle hinget is Harm Wiggersma van Reensum Geest. Hij had dit jaar aardig meer molken als vlieden hier en dus dreeg het er een flinke boerte. Nog even zo goed rekenen. Nou, ik denk dat het in de buurt van de 15.000 euro komt. Maar Wiggersma is net de enigste. Bij belangenorganisatie Dutch Dairyman Board jaren ze dit soorten van bedragen volle vaker. Ja, het heet wel. Het wil wel melken. En er zijn natuurlijk ook boeren die alvast voor na 2015 meer kei onhouden hebben. Dus dan krijg ik meer melken. Want na 2015 verdwijnt de kwotumregeljouwing. Dat zou boeren de kans hebben om te groeien. Een soort boeren willen net wachten en beginnen nu al te investeren. Dat er zoveel extra molken is, budget dat voor een soort boeren dat ze de kei ook weer kwijt moeten. Nou, zo denk ik dat een heel soort boeren denken aan ze dat ze ervoor zo heen gaan. Dat ze van het winter gewoon minder kei hebben willen. Dan hoef ik minder voer te keepjen. En dat drukt dan dus ook je kosten weg. Ek Wiggersma moet maatregels nemen. Hij hoopt de molkenopbrengst van dit jaar nog wat bij te sturen terug oosten voorin. Maar dat net slaagt, dan is er dit jaar één gelok en dat is de hege molkenprijs. De marges zijn heeg en dat maakt het de boeren wat draaglijker. Nou ja, dat haakt er wel in, maar het scheelt natuurlijk wel even wat in die malprijs. En de malprijs is van hier aardig heger dan vorig jaar. Dus als de malprijs leeg is en dan krijg je dan boeren of de malprijs is heeg, dat maakt het natuurlijk nog wel wat uit. Hoe heeg het de boete voor de Frieske melkveehouders wordt en wat de gevolgen daarvan binnen, moet begin takomier duidelijk worden.